Een ierlijn iep een hospice Noorderlicht bij Mekkemastaat in Kalm de Dwarn. Het hospice biedt 24 uur daags professionele palliatieve zorg aan 3 cliënten en haar naasten. Maar 3 meewerkers zorgen we waarom op het Aroen hier. Het rent heel goed, er is behoefte aan en dat vernemen we heel goed. De mensen, de gasten die komen, die komen overal bij. Maar de familie went dan tegenbij, of de kennissen wen je tegenbij. En dat maakt dat het heel toegankelijk is. We zitten aan een Mekkemastatenfeest wat heel toegankelijk is. De lijntjes zijn heel kwart, de samenwerking is top. En dat maakt het mijn maar gewoon een hele mooie toevoeging en een hele mooie setting. Van Leijen is van haar zoontje nog actief bij Mekkemastaten. Ze werken op verschillende afdelings en hier er echt goed naar het zin. Maar nu zit ze echt op haar plak. De palliatieve zorg lukt haar altijd al. In het kwetsbare laatste stukje binnen mensen echt haarzelf. Het is puur. En dat is wat me de opening maakt dat tegen binnen mag komen. Daar werd het om draait. Het is de rauwe werkelijkheid, maar het is daar kan je wel heel warm naar omheen staan. Detty Pol, pensionaire verpleegkundige, is zo'n het begin vrijwilliger bij het hospice. De taak van vrijwilligers is binnen de Dwarn van Noorderlicht echt belangrijk. Ik werk met name Mjaans, dus ik help echt mij in de zorg als dat nodig is. Ik begeleid dan de gasten, ik mij het wasje en aanklaaien. Ik zorg het ontbijt. En voor de rest dat we maar krijgen wat de gast graag wil. Eigenlijk is ze van wij gaan mij in de flow van de gast. Als ze betiet uit bed willen, dan helpen we ze betiet. Wil ze graag uitsliepen, dan mij dat ik. En voor de rest is het echt van wat wil de gast. De 1-op-1 zorg stiert voorop in het hospice en daar is Martijn Vaas, specialist ouderijngeneeskunde, tegen grutskop. Ze zorgt waarom op een weerdevol eerste ier. Mijn ervaring is dat het echt super loopt. Ik zie dat er heel veel vraag is, dat heel veel mensen hier komen en ontzettend tevreden zijn. Want dat doet echt, je wil niet weten hoeveel mensen hier zo blij nog kunnen zijn in dat laatste stukje. En ik ben altijd zo trots op de mensen die hier werken, vrijwilligers en de verpleegkundigen en ook de verzorgenden. Je ziet gewoon hoeveel passie mensen dit doen. En ja, dat vind ik gewoon zo mooi om te zien. Deze hetje is een symbool voor het tal meisken die het haar laatste lebenstijd in het hospice in Kalm terugbracht ha. Het jouwt het verlet om van zijn voorziening in de regio. Maar er wordt nog net nagedacht door verdere uitbreiding. Misschien wel in de toekomst, maar dan mag je nog afvragen van wil je dat? Dat kennen hele prutten, maar het team, het liedse, maakt het ook weer dat je er alle aandacht aan Jan kennen, zeg maar.